And now it's the turn for the Horses2Fly show driving competition. And we will have 3 drivers, all mares. Alles gewonnen door Lubbert van Oene met Hieke van Bokkum. De eerste aanspanning is binnen. Hieke van Bokkum is the first one, driven by Lubbert van Oene. Entering Cecilia von Greifenstolz, driven by Albert Lux. Albert Lux, applausje voor Albert. 416 Hiske. And the third one, 416, Hiske van Boeterheideveld, driven by Harm Hamstra. Hij wordt gepresenteerd en krijgt een applaus van Harm Hamstra. En de laatste 192. And the last one, number 192. Ense 489. Zit van de familie Kabel uit Heilo. Ja. Ze melden mij net dat hij niet deed. Lubbert van Oene debuteert bij de Friese paarden met deze Horses2Fly KFPS sportcompetitie. Horses2Fly KFPS show driving competition in the arena. Hiske van Bokkum, driven by Lubbert van Oene. Cecilia von Greifenstolz, driven by Albert Lux. And de derde finale van de Horses2Fly KFPS sportcompetitie. We kennen al de winnende bij de jongwaarders. We kennen de winnende bij de hengsten ruinen. Nu nog de winnende bij de meisjes. En dan komen straks alle 3 kampioenen later op deze morgen nog een keer in de baan om het tegen elkaar op te nemen. this is the last part with the 3 mares, and later on we will do a overall final. Bij de deelname aan de Frisian Blooms. Vanavond de tweede uitvoering van de Frisian Blooms. Het is namelijk super gelopen. Ik denk dat we gaan beginnen. Nederland weer de ringmeester betreffend zijn. And we are going to start. Finale Horses2Fly KFPS sportcompetitie. En daar komen ze. Voor de eerste ronde even in het ritme komen, even mooi in balans. It's the first round. The horses need to find their balance. Uiteraard in een mooie vierde houding. 3 toch de verschillende paarden hier aangespannen. Kijk eens goed naar het paard. Voorkeur de niet. And please have a look which horse is your favorite. Is it number 245, Cecilia von Greifenstolz? Is it number 416, Hiske van Boeterheideveld? Or is it number 192, Hieke van Bokkum? Dan zie je dat die paarden de invoeren in de wedstrijd zich nog beter gaan presenteren in het tweede deel. And you can see the horses are presenting themselves better and better. And we're asking the audience to let us know which one do you think is best. Okay, going to the middle line, number 245. Going to the middle line, number 192, and going to the middle line, number 245. Ook hier geldt eigenlijk hetzelfde als eerder vanmorgen bij de jongwaarders. Bij 3 aanspanningen laten we niet 1 aanspanning staan.
And just like this morning, all three of them are going to do one more round to show themselves. Tweede ronde lopen van deze finale. Dus met z'n drieën worden ze nog weer uitgenodigd om de kwaliteiten te laten zien. En dan kan het allemaal weer anders zijn dan bij deze opstelling. Ze hebben alle kans om vandaag de dagprijs te winnen. Voor de competitie 20 punten weer voor de nummer 1, 18 voor de nummer 2 en 16 voor de nummer 3. We komen zo nog een keer, maar nu moet het echt gebeuren. Nu moet ze indruk maken. Next round, this is where they need to make their best impression to decide who is going to be number 1. Wordt op die rechterhand, dan op de linkerhand. En dan gaat Changing rein. bepalen wie hier vandaag in Leeuwarden op de KFPS 60 keuring. And the judges are going to decide who is going to be the winner. Ik moet zeggen, als ik in Leeuwarden ben, dan roem ik altijd het publiek. Want het publiek hier in Leeuwarden, dat doen we nooit zo recht zonder hobbel. Hoor maar eens weer. And a compliment to the people in the audience who are very involved. En dan is het bijna zover. Dan is het bijna zover dat de jury de dagwinnaar gaat binnenroepen. And we're going to call in the winner soon. Ze kijken nog een keer. En wie gaat het worden? Wie gaat het worden? Het wordt 2:45. 2:45. 192. 192 16. and 4:16. Nou, dan wordt het spannend in de competitie. Al aan het rekenen. De dagprijzen die gaan we niet uitrekenen. Wel de competitiewedstrijden uitgerekend door Karin Bieleveld, Ellen Beeks, Johan Hoefema en Sanne Korsta. Namens het bestuur van de Horses2Fly, KFPS sportcompetitie gaan zij de prijzen uitrekenen. And the board members of the Horses2Fly competition will do the ribbons. Op de derde plaats met Third place, 32 points. Hiske van Boekum. Oh, Hiske van Boeterheideveld with Harm Hamstra, third place. 32 punten. Ja, en nu komt het. Twee paarden met dezelfde stand. Oh, two horses with the same score, 38 points. Prestatie in de finale. Dus op de tweede plaats met 38 punten. Hieke van Boekum met Lubbert van Oene. Second will be Hieke van Boekum, driven by Lubbert van Onne. And the winner, same score, but a little bit higher placed, Cecilia von Grijvenstolz, driven by Albert Lux. Over spannend gesproken. Beide paarden 38 punten. So both horses have the same score, both of them 38 points. Eerste voorselectie hier in de Zaldal tijdens Indo-Friesland. Winnaar in Exo, winnaar in Sonnegaal. Vandaag op de tweede plaats. Voorbij gestegen door Albert Lux met Cecilia van Grijvenstolz. Paulus Bartelen 472. We gratuleren. And the winner, Cecilia von Grijvenstolz, sired by Bartele 472. En Albert Lux keert terug in de finale der finales, zullen we maar zeggen. And later on, they will return in the final competition for the overall winner. Ja, dit is een paard niet meer geleerd. En dat is 3 jaar hier Talent Cup geloof ik in de finale. Dus Dick was 12 jaar. Dus het is de tweede keer dat het paard hier in Leeuwarden loopt. It's only the second time this horse is in this arena. She had a very high IBOB score, 90 points. En tot het vandaag was spannend. Het is gelukt. And today we made it to win the overall prize. Met Cecilia von Grijvenstolz. De heer voor de kampioen
And a lap of honor for our champion. Mooi in het rond. Danst hier de baan. Top. Rechts. Gaat de been extra. And she's giving some extra. Dit is natuurlijk een prachtig beeld hier bij de heerronde. Mooi dat u zo meedoet. This is a lovely image to see. Met z'n allen. Wat een sfeertje alweer. And it's a very good atmosphere here in the arena. Ik moet zeggen dat Albert in de heerronde met Cecilia van Grijfenstand zijn schepje bovenop heeft gedaan. And they are doing a little bit extra today. En aan de bril nog altijd. And look at this horse go. Ja, straks 3 kampioenen die het tegen elkaar gaan. And later on we will have 3 champions. Heel veel dank aan de sponsors Toekrij Bollenstein, Biddingeur voor Lunteren, Tweespan, exclusieve ruitersport, Friso, Zadels en hoofdsponsor Horses2Fly.